Ons klimaat verandert. Steeds vaker krijgen we te maken met hevige regenval en periodes van hitte en droogte. Onze steden zijn hier niet tegen opgewassen. Dat bleek ook hier in Arnhem toen in juli 2014 een extreme hoeveelheid regen viel in korte tijd en voor miljoenen euro schade zorgde. Dit verwachten we in de toekomst steeds vaker. En we zullen op zoek moeten naar oplossingen om te voorkomen dat onze straten en huizen vollopen met water. Een groenere stad werkt als een spons. Regenwater wordt opgenomen door de bodem en vult het grondwater aan. Dat is anders bij beton en tegels, waar het regenwater op zoek moet naar een riool en bij extreme buien wateroverlast veroorzaakt. Wij onderzoeken in steden zoals Arnhem en Amsterdam hoe effectief groene daken zijn en het ontstenen van tuinen voor het absorberen van regenwater. We kijken ook hoe we parken en groene zones kunnen inrichten om regenwater op te vangen. Dit soort oplossingen dragen niet alleen bij aan het voorkomen van wateroverlast, maar bomen en groen verbeteren ook de luchtkwaliteit en verlagen de omgevingstemperatuur met ruim 7 graden in warme periodes. Niet alleen in de stad, maar ook aan de stadsranden kijken we naar mogelijkheden voor waterberging. Het waterbergingsgebied Waterrijk aan de rand van Arnhem zorgt ervoor dat Arnhem-Zuid droge voeten houdt. Tegelijkertijd onderzoeken we hier of we in dit gebied watervoorraden kunnen aanleggen voor periodes van droogte. In 2050 woont ruim 70% van de wereldbevolking in steden. Omdat steeds meer mensen in steden gaan wonen, wordt de leefbaarheid van die steden ook steeds belangrijker. Niet alleen in Nederland, maar over de hele wereld. Water is schaars. En we zullen onze steden moeten gaan inrichten dat we regenwater als een belangrijke bron gaan zien voor mens en natuur, in plaats van iets dat ons overlast bezorgt. Ik denk dat het natuurlijke inrichten van steden met diverse groene oplossingen daarin een hele belangrijke rol gaat spelen. Mijn naam is Tim van Hattem en ik werk als onderzoeker bij Wageningen University & Research.